Un feliz tarde para Turende, que é o presidente Aue. Em primeiro lugar, me chamo para bem, porque Aue é o Dia Mundial de Parlamentário, 30 de junho é o Dia Internacional de Parlamentarism. Então, é o único que é momento aqui, nós também compartilhamos coisas a considerar relativamente novo, único, pero que ajuda a fortificar o rol que 16 de maio 2021 comunidade, Partido Nacional do Pueblo, a dar a oportunidade para por servir como representante do pueblo, controlador do governo, colegislador, antes como parlamentário. De quadro aqui nós mira e de país que sempre nos atende riba capacitação, falta de capacidade. Então, nós abandona outra forma riba criatividade como nós temos que mostrar a diferença. Quando nós temos bancana, para costar por cana bom. E tá pensei, de uma forma única, me arranha estagiário, pessoa me tá em contato com a Haagse Hogeschool, é minor de Koninkrijkse Zaken. Então, dentro essa aqui, me a conhecer cabalheiro que chama Julian Brouwers. Estava da cor estágio, e tempo na Tweede Kamer para vasta comissão Koninkrijkse Relaties. Então, dentro essa aqui, nós connect, seguro para sumir mira com o trabalho que está fazendo e nós queremos sempre em contato. Door esse, no momento que estava buscando estágio plaats, me di mestre por criar a possibilidade que o país aqui tem para nós poder criar estágio werkplaats, quizás de parlamento. Pero na Corsol tem coisa muito difícil. Ainda está assim muito bia. Pero me di não, anteriormente me criei me mesmo como persoonlijk politiek medewerker. En esse abira que voor die inanang met een stagiaire, persoonlijk politiek medewerker, para met een politiek medewerker, paso lo que ela bem hasi, não te ajuda Gwendel Marcelina so, pero te ajuda o pueblo de Corsol, te ajuda formato, instituto, órgano democrático mais alto, que o parlamento. Então esse de mês cambio de trazer resistência com ele. Pero se as coisas para mostrar uma diferença, você tem que cada cumprir com ele. Então, a coisa mais importante é a linha de local que é tarefa como a do a apresentação que também dou vez aqui. Qual está busca passar, que é trabalho controlario que o parlamento tem rebelante paquete. Mas o PN está para pedir reforma, pero o bom setor own reforma também. Mas tem eigenaarschap para de nos onderling regeling, pero que conta rásico essa aqui por baibira que a comunidade também compreende melhor. Então aceita é tools não que a dona Julian para é por assim. Então tá pensei, me está apresentando a bolso o último dia não de estagiário pioneiro aqui, Julian Brouwers e advice report que ela apresenta e que nós estamos assim com ele. Então cuboso Julian Brouwers e Julian também assim na holandês. Pero não está seguro ajuda, entretanto, para esse nanco e seguro ainda nanco está seguindo. De apresentação pública de rapport, advies rapport aqui, para nós por compreender. Julian, o woord is aan jou. Dankjewel, Gwendel. Ten eerste wil ik jullie allemaal bedanken voor jullie aanwezigheid. Bontardi, fijn dat jullie erbij konden zijn. En ik ga jullie eigenlijk meenemen in mijn onderzoek. Ik wil beginnen met een klein stukje over mezelf. Dus ik ga even vertellen wie ik ben, wat is mijn achtergrond, hoe ben ik hier terechtgekomen. Daarna zal ik wat vertellen over mijn ervaring als stagiair bij Gwendel. En dan gaan we in op mijn adviesrapport en dan gaan we door met de inhoud. Yes. Wie ben ik? Nou, hier zie je al een foto van Gwendel en ik en mijn eerste bezoek bij het parlement. Dit is niet mijn eerste keer dat ik op Curaçao ben. Mijn eerste keer dat ik naar Curaçao ben gegaan was in 2017. Toen heb ik stage gelopen op de Scheuderschool in Julianadorp. En die ervaring is me bijgebleven. Ik had namelijk huisgenoten en mijn huisgenoten die liepen stage op een lokale basisschool. En bij hun was het probleem van de dag, hebben we nog genoeg papier? En toen ik op de Scheuderschool zat, hadden wij 4 airconditionings per klaslokaal en ieder kind een tablet. En die ongelijkheid is eigenlijk in mijn gedachten blijven hangen. En toen ben ik op de Haagse Hogeschool begonnen als bestuurskundestudent. En toen moest ik op een gegeven moment een minor volgen. En toen ben ik erachter gekomen dat wij een minorprogramma hebben over het Koninkrijk. En dit leek mij ook de ideale gelegenheid om hier meer over te leren. En dit ben ik dus zo gezegd, zo gedaan.
Het einde van het minorprogramma sloot af met een studiereis naar de eilanden. Nou, dat is daar een foto voor in het parlement. En toen heb ik ook voor het eerst Gwendol ontmoet. En door gezamenlijke interesses contact blijven houden. Ik ben uiteindelijk, zoals Gwendol ook al heeft verteld, toen bij de Tweede Kamer voor de Vaste Kamercommissie gaan werken. En ik heb ook nog verder door de jaren heen flink wat bijdrage geleverd binnen dat Koninkrijksprogramma aan samenwerkingsbanden met de gevolmachtigde ministers. En we zijn eigenlijk ontzettend trots op wat we allemaal binnen die minor hebben kunnen neerzetten. Ik heb ook even, om een paar studenten uit te lichten, Maxence Vrede, die heeft hier bij de Sociaal-Economische Raad op het eiland stage gelopen. Voor de rest hebben we nog Asle, die loopt op dit moment stage bij het ministerie van Binnenlandse Zaken en Koninkrijksrelaties. En daar sta ik en ik ben nu hier beland. En ik wil toch even dat element belichten van bruggen bouwen binnen het Koninkrijk. En dat vind ik heel belangrijk. En ik ben ook heel blij dat het onderwijsprogramma mij de kans heeft gegeven om dat te doen. Mijn laatste project voordat ik hier naartoe ben gegaan, dat was Koninkrijksdag. Dat heb ik afgelopen december georganiseerd. Ik ben ook erg blij om daaraan mee te kunnen werken. En nu dus vervolgens bij Gwendol geëindigd om voor hem te kunnen werken en ook de koninkrijksrelaties dus vanaf hier mee te kunnen maken op de plek waar het eigenlijk ook telt. Mijn ervaring het afgelopen half jaar bij Gwendol, ik ben heel erg dankbaar dat ik stage bij hem heb kunnen lopen. Ik heb ook echt ontzettend veel geleerd in die periode dat ik hier stage heb gelopen. Om gewoon hier in het parlementaire proces betrokken te zijn, Gwendol te kunnen ondersteunen waar nodig. Yes, dat ook voor mij de eerste keer. Blijf op. Yes. En Gwendol ondersteunen waar dat kon en waar dat nodig was, was voor mij een hele unieke ervaring om zeg maar die wissel te maken van een hele grote democratie naar een kleinere democratie en toch dichter op de burger te staan. Je staat dichter bij de media en dat allemaal bij elkaar heeft voor mij als student is dat echt ontzettend nuttig geweest. Het zat ook vol met uitdagingen. Zoals jullie weten en kunnen zien, ik ben een Europese Nederlander en ik spreek geen Papiaments. Ik heb gelukkig wel lessen gevolgd, dus ik doe mijn best. En dat kan ook voor nodige uitdagingen zorgen, ook binnen de politiek, binnen het parlement. En ik denk dat dat voor heel veel studenten, jongeren en op zich heel erg leerzaam kan zijn. Nu genoeg over mezelf. Ik wil jullie meenemen in het adviesrapport wat ik voor Gwendol heb geschreven. Jullie hebben het adviesrapport ook voor jullie. Ik zal er een beetje globaal doorheen gaan en aan het einde geef ik het woord weer terug aan Gwendol. Yes. Introductie van mijn onderzoek. Dus ik heb in het begin dat ik hier aankwam, heb ik met Gwendol aan tafel gezeten. Wat is de kern, waar willen we het over hebben? En ik heb al eerder binnen mijn minorproces, binnen mijn studieloopbaan onderzoek gedaan naar de landspakketten, ook bij de Tweede Kamer en een keer een opdracht voor het College Financieel Toezicht uit school. Dus ik wilde mij daar graag verder in verdiepen, maar dan vooral op het niveau dat ik Gwendol kon helpen met zijn werk. En ook gewoon om het parlementaire element binnen de landspakketten als volksvertegenwoordigers eventueel kunnen helpen en versterken. Daarom hebben we ook voor de volgende adviesvraag gekozen. Hoe kan het parlement de uitvoering van het landspakket beter controleren en welke rol kunnen de volksvertegenwoordigers spelen bij het verbeteren van de effectiviteit van dat landspakket? Er zijn een paar deelvragen uitgekomen. Wat zijn de huidige mechanismen die we op dit moment gebruiken om die monitoring rond dat landspakket te controleren als het ware? Wat zijn de beperkingen van die mechanismen? Dus zitten daar ergens elementen waar we op kunnen verbeteren? En hoe kunnen we een proactievere rol spelen bij het verbeteren van dat landspakket en de effectiviteit daarvan? De onderzoeksmethode waarvoor we hebben gekozen is een kwalitatief onderzoek. We hebben gebruik gemaakt van zowel desk als field research om op eigenlijk een bredere basis antwoord te kunnen krijgen op onze vragen. En het onderzoek heeft ook een verkennend karakter, om zo gewoon elementen te kunnen ontdekken die we op plekken waar we dat niet eerder hebben gedaan. Yes. Voor het veldonderzoek hebben we interviews afgenomen. Ik wil graag ten eerste alle mensen die hebben meegedaan aan het onderzoek ontzettend bedanken voor hun bijdrage. Ik denk dat vooral die interviews, het waren diepte-interviews, een hele grote bijdrage hebben geleverd aan de conclusies en de adviezen die in het rapport voorkomen. En dus wil ik ze daar nogmaals heel erg voor bedanken. We hebben voor de rest ook nog andere mensen benaderd voor de interviews. Niet iedereen heeft daar reactie op gegeven en dit is de lijst die het uiteindelijk is geworden.
Yes. Ik wil jullie even meenemen in de actoren die heel erg belangrijk zijn binnen dit veld. Zo'n landspakket, dat komt niet zomaar tot stand. Vanuit de Nederlandse zijde heb je de Rijksministerraad. Vanuit de zijde van Curaçao hier heb je de Raad van Ministers. Ondergesplitst aan de Nederlandse zijde heb je daaronder het ministerie van Binnenlandse Zaken en Koninkrijksrelaties, waaronder de TWO, Tijdelijke Werkorganisatie, opereert. Vanuit de Curaçaose zijde gaat het via de Raad van Ministers naar Algemene Zaken, waaronder de Nationale Hervormingscommissie valt. Vooral die TWO en die Nationale Hervormingscommissie spelen hele belangrijke schakels in dat proces. En daar komt samen, vloeit daar het landspakket uit. En dat landspakket, of in ieder geval de uitvoeringsrapportage en de uitvoeringsagenda, komt uiteindelijk terecht bij het parlement. Nou, de resultaten van het veldonderzoek. De resultaten staan ook in het rapport, dus ik zal ze niet allemaal voor jullie gaan voorlezen. Maar wat belangrijk is, of de belangrijkste bevindingen die daaruit kwamen, waren dat capaciteit een groot issue vormt bij het uitvoeren van die hervormingen. Capaciteit, dat speelt al een langere tijd een issue. En bij het uitvoeren van de landspakketten zou er echt heel goed naar gekeken moeten worden. Voor de rest waren ook alle respondenten van de interviews het ermee eens dat hervormingen een positief iets zijn. Curaçao heeft er iets aan. Ah, kijk eens. Masha, dank je. Yes? Ik hoop dat dit iets beter werkt. Het is ook voor mij de eerste keer met een microfoon, dus we gaan op deze manier verder. Binnen die resultaten, alles wat eruit komt. Een van die belangrijke dingen is dat de staten vaker inhoudelijk zou moeten spreken met de organisaties die verantwoordelijk zijn voor die uitvoering. Dus de desbetreffende ministers, de Nationale Hervormingscommissie en ook de Tijdelijke Werkorganisatie. Om zo ook eerder in het proces een beter beeld te krijgen van wat er nou precies speelt binnen die hervormingen. Om op tijd in het proces ook te kunnen signaleren waar het parlement ook kan inspringen als dat nodig is. En wat de laatste bevinding is uit het veldonderzoek, wat ook een hele interessante is, dat op dit moment de monitoring van de landspakketten binnen het parlement alleen gaat via de uitvoeringsrapportage gemaakt door de Nationale Hervormingscommissie en de Tijdelijke Werkorganisatie. De resultaten van de desk research. In de desk research hebben we voornamelijk gekeken naar de onderlinge regeling en ook de samenwerkingsovereenkomst tussen Curaçao en Nederland. En daar zijn een aantal interessante dingen uitgekomen. De voornaamste artikel 3, lid 3 van de onderlinge regeling. Dat stelt dat een landspakket tussentijds gewijzigd kan worden door de regering van Nederland en de regeringen van Aruba, Curaçao en Sint Maarten. En wat daar opvalt is dat dus het parlement wel de mogelijkheid heeft om de regering te verzoeken wijzigingen aan te brengen in een landspakket. Die mogelijkheden zijn er. Ten tweede dat de verantwoordelijkheid binnen de onderlinge regeling voor de hervormingen ligt bij de desbetreffende ministeries en dus ook die TWO en die NHC. En door dit weer te geven zien we goed van wie is waarvoor verantwoordelijk en dat is ook erg belangrijk. En het laatste gaat over de documenten die eigenlijk die voortgang monitoren. Dus dan hebben we het over die uitvoeringsagenda en die uitvoeringsrapportage. Nou, die zijn ontzettend belangrijk omdat deze naar de Staten worden verzonden. En ik ga daar in de volgende slide dan nog even verder op in. Op deze slide hebben we even ingezoomd op het werkwijzereglement. En in dat werkwijzereglement staan twee hele interessante schema's. Ik heb het linkerschema van de uitvoeringsagenda en het rechterschema van de uitvoeringsrapportage. Bij de groene pijl kunnen jullie zien dat eigenlijk in het gehele proces, er zijn genoeg momenten voor feedback en op ambtelijk niveau, et cetera. Maar het parlement wordt pas in het einde van dit proces betrokken. Dus hier aan het einde komt het pas naar verzending naar de Staten. En we hebben eigenlijk in dat gehele proces geen moment om mee te praten en mee te denken. En dat valt op. Nou, de conclusies die we hieruit kunnen trekken, dat de huidige mechanismen die we op dit moment gebruiken wel zijn beperkingen laten zien. Dat er ook behoefte is naar verbetering van deze mechanismen. Dus het huidige mechanisme vertoont zijn beperkingen, waardoor er ook wel gewoon nut en noodzaak is om daar iets in aan te brengen. En dat de capaciteitsproblemen een heel erg grote uitdaging vormen binnen het uitvoeren van die hervormingen en ook om dat zo effectief mogelijk te doen.
In het rapport hebben we daar eigenlijk 2 verschillende richtingen voor gekozen. We hebben er eentje voor de capaciteit genomen en eentje voor het versterken van de betrokkenheid van de volksvertegenwoordiging. Daar hebben we een aantal maatregelen aan gekoppeld en wat het oplevert. En de belangrijkste maatregelen om dit te kunnen bewerkstelligen, waar te maken, zou toch om gewoon regulier in de Staten of in commissiebasis over de voortgang van de hervormingen te praten. En niet aan het einde in het proces, maar ook als het proces aan de gang is. Anders is het parlement ook niet op tijd op de hoogte van waar zij een bijdrage kunnen leveren. En dat achten wij wel als iets wat onwenselijk is. Voor de rest, wat levert het op? Verhoogde transparantie, informatievoorziening. En dat is ook allemaal fijn als het gaat om het volk. Want binnen het parlement zijn we toch de volksvertegenwoordiging. En dat mag ook binnen de landspakketten. Om even de voor- en nadelen tegen elkaar op te wegen. Verhoogde transparantie, verantwoording, betere mogelijkheden voor feedback en bijsturing in het proces. En dat weegt wel op tegen mogelijke vertraging in de besluitvoering. En het vereist natuurlijk ook hele goede afstemming met de partners die hierin meewerken. Want als dat niet gebeurt, dan kan er toch nog wel vertraging in het proces oplopen. Dan gaan we naar oplossing 2, over prioritering en capaciteitsbeheer. Daar heb ik even tussen haakjes het budgetrecht genoemd. Dat wil ik wel noemen, want budgetrecht is ook een vorm van capaciteit. En dat kan niet vergeten worden. Financiële capaciteit is ook capaciteit. En de maatregelen die we daaraan hebben gekoppeld is een beoordeling maken van welke hervormingen kunnen nou bijvoorbeeld prioriteit krijgen. Wat is het belangrijkste, dat we daar onze capaciteit op inzetten. En dat je dan eigenlijk aan de hand van een soort prioriteitenladder het beste die hervormingen langs kan lopen. Wat levert het op? Optimaal gebruik van beschikbare capaciteit. Verhoogde kans op succesvolle implementatie. En verminderde druk op capaciteitsproblemen en verbeterde efficiëntie. Voor de rest nog even 1 keer over de maatregelen. Het verkennen van mogelijkheden voor capaciteitsversterking door bijvoorbeeld externe. Er is 1 ding wat ik daaruit kan aanraden en dat is neem een stagiair van de Haagse Hogeschool, want wij zijn heel leuk. Om nu ook even nog een keer bij de tweede maatregel de voor- en nadelen tegen elkaar op te wegen. Voordelen, optimalisatie van beschikbare capaciteit en middelen. Verhoogde kans op succesvolle implementatie. En de nadelen, mogelijke uitdagingen bij het stellen van die prioriteiten. Er moet wel zorgvuldig gekeken worden naar wat is een prioriteit en wat niet. En dat is ook gewoon een politiek proces. Om het advies even samen te vatten van alle punten, wat is er uit het onderzoek gekomen, de conclusies. Ik kan het in 4 punten samenvatten en dat is controle en effectiviteit versterken. Het vergroten van de betrokkenheid van het parlement en overleg op kwartaalbasis met de instanties die rond de landspakketten gaan en prioritering bij de hervorming. Voor de rest wil ik jullie heel erg bedanken voor het luisteren en dan geef ik het woord terug aan Gwendel. Meneer, nos turno para uma nota. Essa aqui dá para é advisrapport com Juliana Tresepami 2 semanas passada. 2 semanas passada. Então, para como nós também seguir atender com seguro, é ponto não importante que eu mencionar den é processo democrático que também está cá na via de lá nos bisa é onderlinge regeling landspakket que nós também assim você tur por uma nota com entrante awe me amanda carta para presidente do parlamento com a proposição para instalar comissão temporal, tijdelijke commissie landspakket Curaçao. Mas essa aqui te ajuda para alçar a forma de transparência, para nós por toma lá nos bisa renda de informação, mas de tijdelijke commissie, está parado no regulamento de ordem, de quadro aqui, nós por cinta, por exemplo, riba kwartaal basis, maneira e conselho da mesma, so bomesa, quando eigenlijk gusta, tá proactivo mesora e pone ação, per bota parte de totalidade, para assim e nós por brinda também e conselho não que nós está aqui de totalidade. Mira, colega de mais contente que está presente, senhora Pauleta, essa é bem oposição, coalição, oposição. Pero é importante para por mira a força da cinta de que conosco logra para o órgão de Estado aqui. Então, tá pensei, minha carta também a sala emissora pedindo ao presidente do parlamento essa aqui e que nós está espera
Kupa anya parlamentário novo que também abre em setembro aqui nós por concretizar essa aqui e fortificar o rol de controlar do parlamento e que nós por assim foral de tópico de reforma não que trata nos mês que nós não guarda Holanda para bem atender para nós e tá PC é capacitação não por bem de um partido nacional de pueblo que tá compreender que é rol tá maneira doutor Moisés Firmeza da Costa Gomes sorro de educar o pueblo forma o pueblo e assina mesmo para não forçar que nós temos que encontrar nos mesmos para encaminhar processo para nos portar forte e mais resiliente, então nós não estamos algo nada, é problema que nós está ser constatado em advisa aqui. Desde essa hora nós estamos trabalhando. Para começar aqui, nós estamos a abrir flor para algum minuto na pergunta não que tem sala. Prometo que nós vamos na parte final. Então, se tem pergunta, nós está começar, senhor de vigilante. Yes. Zie je dus, de mic atrás, zit er bom. Meeting paar die perguntas eigenlijk, voornamelijk voor Julian. Julian. Uit jouw onderzoek heb je 5 respondenten, waarvan 2 zijn actieve parlementsleden. Ja. Had je geen behoefte bijvoorbeeld om meer parlementairs te interviewen om betere data? Want natuurlijk, je hebt dan 2 parlement van de 21, hè? Dat is dan 10% volgens mij. Dus. Zeker. Nou, als je dat gaat vergelijken bijvoorbeeld met aan Nederlandse zijde hoeveel volksvertegenwoordigers we daar hebben en als je een onderzoek zou uitvoeren hoeveel je daarvoor uitnodigt, dan komen we hier met een 21 en dan een drietal daarvan eigenlijk in een best wel goed kader. We hebben wel meerdere mensen uitgenodigd, maar niet iedereen heeft besloten daar reactie op te geven. En dat is ook waarom het deze lijst is geworden. Para mim por Juda, seguro de quadro e afspraak com a meeting com Julian também tá que tem oportunidade para dirigir a investigação, of advies, seguro de forma transparente para nós por cana. Tur rende Juliana evita. Tur rende na seguro de mi partido na coalição, etc. Tur rende. Você me dá como de pergunta na esse não por sali, que da bini, pero esse não contestar tá parte de advies report aqui e para mim por fortificar também passou e o qual que te explica é bom reflexo de lo qual que tem botin representante de coalição que é líder de fração do Partido Nacional atual de exterior pero botin senhora Pauleta que é de oposição representativo do parlamento botin de mes âmbito parte do processo de totalidade que per minuto mira assim né para o resultado botin primeiro-ministro voormalig, que está conhecer voor de nascimento de landspakket, que também forma parte de advies rapport aqui. Botin é parte executor outro, que está senhor John Delanoy, que está National Hervormings Committee, que tinha conhecimento preciso como lá nós dizemos programa manager, que é um que tem que sorrir para parte de execução tomar lugar. E mi nota kita também é lá nós vimos a parte de field research que tem dus está gente que a pergunta não e papi com CFT ser dus na turbo tem que involucrado em processo de rapport pero também que a ser assim em processo para field research que nós tem BZK TVO dus nós não kita que pero é ponto tá advies rapport aqui está qualitativo e não está quantitativo. Então, é para ajudar, fortificar e botar sentir é mesmo efeito na comunidade também. Seguinte pergunta. Bom, Erwin, doe even mijn seguinte pergunta, alweer voor Julian. Je hebt het gehad over de prioritering en de capaciteitsbeheer. Yes. Je hebt op een gegeven moment aangegeven een systematische analyse en beoordeling om te komen tot een prioriteitssysteem. Maar in hetzelfde moment heb je gezegd, we kunnen ook de prioriteiten bepalen via het politieke proces. Gezien de resultaten, de historie van het parlement, bijvoorbeeld, we hebben dagenlange debatten gehad over tinting van een autoruit in plaats van het bepalen van de wegenverordening 2000. Kunnen we in jouw visie, als iemand die een beetje ervaring heeft ook in de Tweede Kamer, kunnen we dat in de politieke proces laten? Of?
Ik zal wel even op ingaan. Wat ik bedoelde ook met dat het een politiek proces is ja, je moet natuurlijk niet op de stoel van de bestuurder gaan zitten. Politieke processen die gebeuren ook binnen de regering. Dus in de uitvoerende organisaties, wanneer zij prioriteiten gaan stellen, dat is ook een politiek proces. En in die zin zie ik dat voor me, zeg maar. Mita añadir na lo qual ko etabisa de quadro ko vooral riba e punto de trias política, então se tem coisa que nós temos que educar tu rende, para tem gente não que tá dentro função que tampouco sabe que trias política tá, dus é força de gente por compreender que é trabalho de controlar co-legislador tá dentro parlamento, é força de execução dentro ministro, dentro raad van ministers, dentro governo, então é trabalho de, laten we zeggen, een onderlinge regeling landspakket, dat binnen voor de bestuurlijke laag. Maar de rol die controla, dat is de oplossing nummer 2, é coisa mais importante que uma vez também começa a pôr atenção no budgetrecht. Passo se nós estamos a pedir prioridade, de pôr prioridade, no momento que tem discussão, passo por exemplo, door que a mencionei, Glasscoor, tá parte que estava firmada em acordo de governação. Quizás para mim, como personal, tampouco não é coisa mais importante para discutir no momento, mas estava um long hanging fruit. Dus na momento, bota aqui, ok, bom, essa aqui, afgehakt, balogre, etc. Para bobisa, que essa aqui não tem custo com balogra, pero prioridade, riba landspakket, riba reforma, eigenlijk a discussão é Mr. Wardo riba hopi bom, den nossa reunião de pressuposto. Que o hopi largo, que o hopi é interessante para seguir, etc. Pero em não também é prioridade que no momento que você atender, por exemplo, da pessoa pede é comissão temporal de landspakket, você vai começar a especificar qual é a reforma importante, qual é a que está canando bom, qual é a que não está canando bom, começar de atenção primordial para nós por lograr o povo que mais resiliente, que no momento que nós está atender presupuesto para 2024, botem é prioridade do país. Que você de quadro social aqui, reforma aqui, é uma coisa importante. De quadro de hervorming de belasting, que é onde a discussão é mais difícil que o OPN quizás não queira. Pero, se nós temos prioridade, vamos ter a capacidade e não. Dus é atenção de oplossing de prioriteiten e capaciteitsbeheer, dat é não é também. Dus é força que o parlamento tem dessa aqui, tá a lei de presupuesto. Mais pergunta? Ik ga mijn vraag in het Nederlands stellen, maar jullie kunnen beide deze vraag beantwoorden. Nou, Julian, je zei bij de resultaten van je field research, zei je dat de respondenten benadrukken dat er een bredere lange termijn visie nodig is voor Curaçao. Nou, mijn vraag, wat zou je ons kunnen, of jullie beiden kunnen aanraden, want de vraag is nu, hoe verder met jouw resultaten? Mijn vraag is dan echt specifiek, wat zou je ons kunnen aanraden? Een team bestaande uit voormalige bestuurders en huidige bestuurders van het land Curaçao om tot zo'n visie te komen? Of wat anders indien? Dus hoe zouden wij deze visie toch kunnen realiseren? Ik begrijp uw vraag en ik heb daar ook wel een visie op. En dat is toch een beetje een koninkrijksvisie. Ik ben een groot voorstander van bruggen bouwen binnen het koninkrijk dat we hebben. En ik denk dat we ook optimaal dat hele koninkrijk moeten benutten. Kijk, capaciteit die is verdeeld. Maar ik ben er wel van overtuigd dat met samenwerking, initiatieven als stage lopen en dat soort dingen mogelijk maken, dat dat ons al heel ver de juiste richting in kan brengen. Een hele lange termijn visie voor Curaçao, die zou ik op dit moment niet kunnen vertellen of ontwikkelen. Maar ik denk wel dat we er kunnen komen door samen te werken. Maar me por añadir, me te quiere que de caso que pergunta hobby político. Dus me nota quiere que ele estava que ben Julian tá político correct, pero de quadro sim, de quadro de visão tá é país tem que dizer. Então essa que me te quiere que nós está ajudando para nós por começar de tour rumoerigheid que tem no país de que a estrutura of não, para nós vamos começar a posicionar que é importante, então basar e BCI,
mas só tem visão de corso. Me que me tem suficiente rapport entrar e bo programa de governação, bo acordo de governação me serve como tipo de visão que boque P4 anos. Pero é lo que esta bisa bonita, tá por exemplo de visão de reino, né? Pero nós tursa de reino com a situação antacana. É ponto primordial se nós com o rol de delantero vamos desenhar o futuro sem mestre quebra formação e cadernang. Portanto, é duro, pero assim nada. Botin que forma cadernang. Então, visão que a geração seguinte também é melhor país que a bailaga. Dus, kader, por exemplo, a que ela menciona de capacidade de compartilhar stageplaats, por exemplo, pero é também mais para nós temos que Koninkrijksbeurzen para dar back e estudante de nós é oportunidade para estudar e bem formar país que então não hora bem back nós corre com nós bisa com pensamento não dá conta não que passou se botar para pedir visão de país que é resiliente que por dura de mundo aqui e porta muito mais melhor e por competir não diz participar competir de verdade bom mestre por ter gente assim que tá compreender que é matéria então junto por badi traspassar essa aqui para a comunidade por aí então é visão de coisa que tem que cana que caminho da cultura rapport não que nós tem pero para nós por chegar a quadro nacional so essa é coisa antes nós tem visão 500 diferente rapport foi tempo que nós está muita comida corda tá tinha tempo pero nunca mais não havia iniciativa na cine antes essa coisa importante que nós tem que sorte de trazer baje e agora que tem um momento cardinal me que me andi discussão de dia na kita manhã dia de emancipação e nós ver tem trono de rei de papia tem coisas que está passando dentro nós relacionam de reino que está dando nos oportunidade de ter um rol muito mais primordial. Mais pergunta? Outro nós Julian identificar o problema de capacidade. Então, me mira que de suas soluções que está escolher está dando prioridade na punto que tem que ser de hervormingen. Lo qual como não pode compreender a relação com ora boduna prioridade, toch bota aliviar certo ministério, né? Se me estava a dizer de por arranhar inzicht em dia. Como assim aliviar certo ministério? La menciona em seu rapport, como está na ponto. Está na 1.2, você? 1.2? Sim. 1.2. La menciona. Sua inleiding, de introductie? Não, para mim. Está mencionado em rapport que ora que bohasi duna prioridade na hervormingen daarbij duna também verlichting. Ja. Begrijp je? Oké. Het gaat over de verlichtingsproces als je de prioriteiten van de hervormingen goed zet. En hoe zien we dat het echt een verlichting kan brengen aan de ministeries, aan hun problemen? Hoe zie je dat? Ja, Ik denk dat in een zekere zin dat prioriteiten stellen is iets heel erg belangrijks. Ik heb ook met vooronderzoeken wat ik bijvoorbeeld heb gedaan voor het CFT... heb ik contact gehad met de tijdelijke werkorganisatie... en daar hebben we het probleem ook voorgelegd van capaciteit is een issue. Dat is niet Curaçao als enige eiland die daar last van heeft. Er zijn andere eilanden, Small Island Development States. Het is een veel voorkomend probleem. En wat je heel erg ziet vanuit de Nederlandse zijde binnen zo'n landspakket... is dat er gewoon... Het wordt een druk iets. In die uitvoeringsagenda staan talloze hervormingen. En ik kan ook best wel heel goed begrijpen dat het hier voor de ministeries af en toe... lastig kan zijn om daar een gigantisch overzicht in te bewaren. Daarom stel ik voor, kies de belangrijkste dingen eerst. Waar moet je beginnen? Schakel de
grootste dingen, zorg dat je dat gehad hebt, zodat je daarna op wat kleinere, minder grote hervormingen kan focussen. En ik denk dat dat een beetje de kern is van de capaciteit op de juiste manier inrichten. Yes. Nós temos a oportunidade para 2 perguntas mais. Voilà. Dan gaan we começar aqui bom, então depois nós vai arribar. Sim? Ah, ok, não, dá, sim. Bom, dá vai. Sim, essa pergunta. Sim. Bon, we hebben uitvoerig gesproken, dus ik zeg eventjes proficiat en verder ga ik over in papiaments. Papieng, Dank je. ik ben die parlamentario aqui na Messini. Não somente papieng com acercamento de usa estudante para vir com rapport, pero também toma ação a base de saque. Mi non sa precis que forma é também que, pero como ex-mandatário e um tempo eilandsraadlid também, membro do Conselho Insular, e sostener pensamento para uma comissão temporal. Para Kiko, ele funcionar no passado. E dou 3 exemplos. 1. Botim, o tempo que estava deputado de Finanças, nós estamos reunidos com a Comissão Fijo Financeiro, bepa luna. E para Turcos, esse não significa que o membro do Conselho Insular está menos scherp, pero sim nos habilita a acumular nos conhecimentos junto em matéria de finanças públicas. Nós temos assistência e apresentação de expertos que estão sostenendo den SI. E den SI, bota mira que nós debatem também a bem elevar. Reforma é um processo largo. E não somente de uma visão largo, mas processo que vai ter continuidade. E para SI, mita boga, para o landspakket en het pakket de reforma também wordt aprovado door het parlamento para carga de seu papel e responsabilidade e o debate não elevar que lo sigue cada quartal, por exemplo, maneta sugerir, elevar também nos conhecimento e algo que, portanto, não mire den slides draagvlak. Draagvlak para o representante de nossa comunidade, representante do pueblo, político, que tem parlamento, tem contato com nossa comunidade e pode representar pensamento, preocupação, etc., dentro do seno do parlamento. E quizás, menos assim, regulamento de ordem por permitir isso. No passado, tem uma outra comissão que estava encabeçada para deputado, agora que conheci como madrina, que estava a incluir membros de nos stakeholders. Por exemplo, Conselho de Igreja, Grêmio Sindical, Empresarial, em quadro de staatkundige hervorming. Que também estava um processo largo, complicado, o hopi bobisa ângulo, aspecto maranaje, pero a comissão, junto com stakeholders, absorve para draagvlak e continuidade. E pues, me tem algo para debater e me espera que pronto o rapport aqui, a proposição e o landspakket por ser debatido em Staten, para junto fica, conta by sigicana, demos een rol que sei. E me da que chama para bem para sei também, para so misal bos ande logra. Dank je. Seguro, me agradecer, senhor Eugênio Renato, que é formalig minister-presidente do país aqui e para formar parte do processo, coisa que sempre nós temos que bom dualismo. Dus parte que para carga é processo, botem que do assim governo espaço para governo cana sua caminho, do parlamento espaço para parlamento cana sua caminho. Dus quadro de controlar, tá pensando importante verdade para por criar draagvlak, tá pensei nós nos bisa para den parte de minha carta sim para voorzitter, me doen voorbeeld de para draagvlak, para verantwoording por ter mais espaço para gente por compreender de com reforma, de com tipo de reforma aqui, que é o meio de que impacto também tem, então se nós não queremos também, para nós por visa, para nós portar na tempo e não para depois, até nós tem duurde toeslag, nós durte discutir baie, caminho com um coisa com a papia foi dia sem passar, e a desvena de bisa afspraak is afspraak. Dus tipo de discussão aí, mas vira, nós temos que virar mais proactive e pro-efficient, que é muito mais pro-eficiente e muito mais proactivo. Última pergunta para nós, bij de última parte, não será. Ja, goedemiddag Julian, bedankt voor uw rapport. In uw conclusie zegt u over de belangrijkste en huidige mechanismen. Bedoelt u ook daarmee de huidige
reglement van orde, is dat volledig of moet dat aangevuld worden om die transparantie, communicatie en monitoring te versterken? En als dat zo is, welke artikel kan je daarvoor schrijven? Ik heb het in dit geval vooral over die uitvoeringsrapportage, zeg maar. Als je kijkt naar de documenten die daaruit vloeien, waarop je die controle kan monitoren, is dat op dit moment echt alleen die rapportage. Sommigen van jullie zullen hem wellicht wel gezien hebben met de kleurcodes, rood, oranje, groen in het rapport. En ja, ik ben wel van mening dat dat alleen niet voldoende is om als parlementariër je controlerende taak goed uit te voeren. Een wijziging in het reglement van orde, ik sluit me in ieder geval sowieso aan bij Gwendols commissieadvies. En een wijziging in het reglement van orde zou kunnen, maar weet ik op dit moment niet zeker. Yes. Last question. Sorry. Ja. Congratulations on your presentation. Ik had een laatste vraag voor jou, Julian. Wat is het mooiste dat je hebt geleerd van je stage bij Curaçao? Het allermooiste, nou, om even mee te beginnen, ik ben door de jaren heen zwaar verliefd geworden op Curaçao. En ik denk ook dat dat gevoel nooit meer weggaat. En ik denk dat dat vooral dicht bij de mensen staan. Gewoon dat je hier in een wat kleinere gemeenschap dan ik in ieder geval gewend ben, kan zijn en met elkaar kan praten en van elkaar kan leren. Ik denk dat dat echt heel bijzonder is en ik kan het iedereen van harte aanraden, want je zult verliefd worden. Bom. É parte aqui me ser é parte de intercâmbio e me diz bem parte formal, lá nos bisacina. De quadro turlo que nós mira aqui o me quer Julian tá nervioso e a mim também slightly também um tique nervioso, mas de converta eta goeie nervositeit, lá nos bisacina. Tá cos, mas é cos outro, é cos único que nós a Terese, lá nos bisacina é diferença de órgão democrático aqui, então me quer se fortificar riba hecho que nós temos com uma danke natureza que acha que possível. Então pensei, nós temos algum de aeroporto aqui, então me queria chamar a Frau Ana Maria Pauleta dilante, senhor Eugênio Renato dilante, pero de parte do Partido Nacional me queria chamar Mimi também dilante, senhora Corinja Genaro também passa dilante. Yes, Para, kom. Yeah. Well, essa aqui está oficial, nós está dando adviesrapport. Caminha com botahanha, sabe da colo, tur momento tur para agradecer também, pero para nós provar se mais usa de que, mas letra fácil, just 4 páginas. Turene também lo bem é digital, prensa, meio de comunicação, tour, e acaba basicamente Turene também, lá nos bisa e handout hoor aqui, pero com essa aqui nós está agradecido na ene, não que sobrando, que estava que não tem presente, nós também lo dando não esse, dus mas danke, então prome que nós terminar também, mita espera que você sempre também lo usa e oportunidade aqui para compartilhar, que men bij bing deliberar bisa nós advies rapport aqui de parte aqui que sas tem costa que nós mestre wak mas mio. Você está tendo nos skerp para ajuda by dilante. Yes. Ora, nós temos Viva Corso, turdia. Yes. Danke, Anto. Thank you. Dank je, eu hoor força. Eens. Anto, para terminar, de parte aqui, eigenlijk met de base coisa normal, muito normal, porque amanhã oficialmente lo me cumpre em julho, me cumpre 3 anos de Partido Nacional. Então, normalmente, em julho, me organiza algo. Pero amanhã, um dia que já acaba nos turtar, 160 anos, abolição da escravidão, dia de emancipação. Então, me tenho, se não me chama Gwendel, pero me tenho assim, de quadro aqui,
muestra de gratitud na docente que está em roupa especial de trajecto aqui. Dat is Julian. Passou para 5G. Foral riba é quadro de capacitação. Passou hora ainda da papia de trabalho parlamentário. Ainda não sabe quanto dolor que está em trás de G. Passou da bolsa de mundo. Gente para ajudar, partido para poner gente, representa de ficar, quando ajuda a abo. Dus, de quadro tá. Assim não aguenta o tato, entende como se? Dus, costa gewoon, botin contra arriba, capacitação de país aqui, se nós que van dilante, se nós que mostra de tá uma diferença. Então, esse aí, caballero aqui, como pioneiro, a duna e a fortificar e a again, talvez se mamãe de les de papiamento também, pero é papiamento que tu vai estar intensificar, pero esse é custo essencial. Ora nós estamos ainda não, onde é custo promedio nós emburgering está soro para nos duna não e tools não para não por forma parte também de nossa comunidade. Então para não por hasi não best, porque não está fácil, pero essa aqui está para abo, dus dit is voor jou. Ja, wat akkoord, dus 3 juli komt morgen en ik ga je heel erg missen. Maar ik weet zeker al dat je terug zal komen. In welke vorm dan ooit. Misschien als minister-president van Nederland. Maar je zal zeker weten nooit vergeten hoe belangrijk Curaçao ook was binnen je carrière. En nog steeds is. Ik zal de ervaring nooit vergeten. Ja. Ik ben ook ontzettend dankbaar dat het mogelijk was. Ja. En de outra aqui tem surprise. Nee, je moet blijven. De outra aqui tem surprise, pero me estava inseguro que ainda aquilo bem. Me estava inseguro. E ainda aqui a trobe minota é político usual. Que me disse me também, guarda me seria nota político usual. Mas a política também propósito, não minha carreira. Então, ainda aqui também promete voto de minha vida. O Senhor é gênero Renato que sempre vai Kiko, não worry, não se dá colo, não se dá meta com o qual nós temos que lograr, então meta tem seguro com o lobby, que me missa com tudo o qual com bo ahasi para país também me tenho que agradecer, porque se você não acredita fundece que o povo gosta de falar, que o papai tem que ele trabalha com bo ahasi também põe que nós está caminhando, nós está aqui awe. Me guarda mas na Partido Nacional também. Se bom não assim com o base, cortar não tem água, que me muito agradecido. É forma que o base é ainda que botar para mim isso é importante. Sempre disponível, compartilhar, então é coisa que o base para é advice report ajuda dona é forma, porque não atrobe, nós tem que bisa, nós a acercar tur gente, pero é pouco não. Com a duna não tempo e energia, me tenho que agradecido na Nancy. Passou a trobe, era porta que lo queda para a história. E lo forma mais e geração não lo bem. Pero, I'm very thankful to you. Ante esse, please, vim tu ma. Passou, essa que ajuda nós também a emancipar, para nós formar país mais resilient. Thank you very much. Come, sim. Quem? Shot cool? Ok, sorry. Sim, sorry. Kom. Ja. Ja. Até mami riba. Mama e papa. Mas danke, anto a hora que me quer que nós chega na final de quadro aqui nós apresentar nos advice report. Você mira acaba é ação que a ordem assim, é carta que a ordem mandar para nós por pedir comissão temporal para atender mais específico riba landspaket Curaçao, me tem seguro que ni colega parlamentário não também lo ajuda carga essa aqui para nós tem é essencial para nós ter rol. No matter the color Pastor Curaçao tem coisa mais importante. É estrela, é branco, é ele que simboliza quem nós está.
Essa é a coisa mais importante. Corsou sempre no primeiro lugar. Se não, a mim não tem partido aqui. É fundeixe de gente do país que é a ordem nacional. A mim diz seguro, porque a mim é homem que pensa que nunca pode votar e tem a oportunidade de ter um voz. Então, se não, que man, é coisa bonita que eu tenho quase laga um legado para esse seguinte por dizer, hey, I'm proud to be you de Corsou. Me está orgulhoso de estar you de Corsou. Com esse aí, me está terminando, me está agradecido rende. Quem que toma contato sempre vai, nós manda advice report, nós agradecemos contento com a abrir um caso super great, que quem que vem contento estúdios aqui, ways welcome. Me está agradecido, é time completo de contento com impecável, tá para Robin, como tem que bisa respeito, meu ministro, que está para trás aí, sempre vai com tei, que a mim está simplesmente agradecido. Então, lá nos disfrutar o weekend aqui. Cuida, proteja, então, faça o melhor. Então, o aqui me quer nós que aqui não tem um tiki drinks, conversar um tiki, então nós está seguir. Até a próxima vez, então, me espera que a comunidade apreciar o trabalho e a diferença que nós está assim, mas sempre vai querer ter minha scarpe. Yes.